Hallo lieve vrienden en beste kijkbuiskinderen. Fijn dat jullie doorklikken naar mijn linkje. De kortste dag van het jaar loopt ten einde. Ook het jaar. Een veel bewogen jaar. Het eerste half jaar in het teken stond van opbouwen van een nieuwe toekomst. Dit mooie plekje hier. Even Jola in de gaten houden ondertussen. Aan het tweede half jaar. Ja, dat zag er allemaal heel anders uit. We hebben het eerste half jaar heel veel positieve reacties kregen van heel veel mensen. En succes wensen voor ons nieuwe plekje. Heb ik vanaf de zomer heel veel lieve reacties gekregen. Heel veel sterkte te wensen en heel veel succes te wensen ook. En als ik zo om me heen kijk, dan zie ik heel veel mooie dingen. Die ik weliswaar alleen ga beleven, maar het is wel hier op ons mooie plekje. En vanaf dit plekje wil ik eigenlijk iedereen hele fijne feestdagen wensen. En wellicht nog het belangrijkste, vooral een gezond 2018. Het afgelopen jaar heb ik heel veel mensen leren kennen. En ook sommige mensen pas echt leren kennen. En de mensen die ik echt heb leren kennen in negatieve zin, daar sta ik niet te lang bij stil. Omdat dat vooral iets over hun zegt. Maar ik heb veel mensen nog beter leren kennen in positieve zin. En daar ben ik dankbaar voor. En ik ben vooral dankbaar voor mijn lieve ouders. En mijn lieve broer. Ik prijs me gelukkig met zulke mensen. Maar natuurlijk ook heel veel steun gekregen van andere mensen. Waarbij ik Karen zeker niet onvermeld mag laten. Onze urenlange gesprekken zijn onvoorstelbaar. En even een kijkje nemen bij Daphne's trots. De schaapjes staan lekker te eten. Hey dames. En dankzij die vrienden sleep ik mij erdoor. Voor alles wat er gebeurd is en gaat gebeuren. Jola, kom! Ja, het leven gaat gewoon door ondertussen. Kijk, er komt de hond aangerend. Want het lijkt ook wel of ik ondertussen leuk gekleed ben. Maar ik heb gewoon mijn... Even kijken of je het kunt zien. Mijn laarzen aan, hoor. Ja, waar het eigenlijk op neerkomt is gewoon... Ik wil iedereen bedanken voor alles. Voor alle steun. En iedereen ook veel sterkte wensen. Want ik ben natuurlijk niet alleen met mijn verdriet. De familie van Daphne. Mijn familie. We hebben allemaal ons verdriet, maar samen komen we er goed uit en we kunnen samen lekker kletsen. Dus ook voor iedereen. Ja, veel sterkte de komende tijd. Maar vooral heel erg bedankt voor alles. En ja, dat is het eigenlijk wel zo'n beetje wat ik wil zeggen.
Ik ben blij dat ik hier ben. En ik ben ook blij dat ik hier nog, maar volgens mij een hele tijd mag blijven. En ja, dat is het eigenlijk wel zo'n beetje. Ik wil iedereen bedanken. En gewoon even zeggen, ik hou van jullie allemaal. Doei!